Marius, van der is Februar de 27e. Dat is van die zeer schöne dag. Dat is maar ausgeruht kalt. Hat gestern noch war ein bisschen Schnee. Das von der bewirklich schmeckt. En dat ik word van hem een beetje ruim gewoon buiten en in het wezen wat schmeckt wird het waar er zit. En je vielleicht eine Geschichte vertellen. Ich will sehr dankbar sein für all diese Menschen in dieser Gruppe. Ich freue mich immer, dass ich bei ihnen komme mit anstoppen. Ich habe von Menschen gehört von Russland, von Deutschland, sogar von China, von Schneisenland. Südamerika, Mexiko States, Belize, irgendwo. Ich freue mich immer zu hören, wenn je hier loopt von wo je zijn. En dankzij. En van daar wil ik dit mal een Geschichte vertellen. Ik las voor je weet een Geschichte. Ik heb eerst een Geschichte. En dat is... Toen we das predigen was, en zijn kleine jongen, die had zich bereid, zij willen zijn und Samaris willen ze aan de stadram gaan en een kleine bekertjes uithalen. Kleine bekertjes, christelijke bekertjes. Wat te zeggen dat we God aan het scout werden, wat Jezus aan het zeer leven deed. En dan, de kleine jongen, die vreet zich ook zo zei, die merkt zich Samaris in en Samaris rijden. Leert dat papa ook zal rijden en dan checkt papa uit en dan zegt hij, oh, maar dat zit maar van der zo reinig en koud en windig. Zij worden liever een andere dag. En dan zegt de kleine jongen ook bij papa, kan ik dan alleen gaan, sogar een reinige dag, maar een mens dat hier, dat Jezus aan het goud is, dat Jezus aan het leven deed. Als hij dan kan alleen gaan, dan zegt de voeder, nou joh, dan kan hij. Dan gaat hij dan raam in de stad en deelt al die bekertjes uit en als hij de schaafstikken opgetrokken, sogar wanneer het ook windig en koud is en reinig. Dan hebben we alle uitgedeeld. Plus een buikje had er nog aan de hangen. De mensen zijn al alle van de gas eraf gegaan en een huisje gegaan dag wel. Van aan die stad te worden. Dan denken ze dat het nächste buikje dat wordt dan het eerste huis waar hij kwam toe, wat hij dat dan aangeven. Dan kwam hij bij het huis en klapperde aan en drukte nog op een knoop op. En toen kwam hij bij keiner uit. En hij klapperde nog dalen aan en nog dalen aan. Schließlich denkt so, hier ist doch wohl keiner thuis. Na, weil er gewoon bij iets wat sagt, hij soll noch einmal die Schert anklappern. So, hij gaat drehen, klappert er noch die Schert an. En dan komt er eine Tante uit. Die is sehr treurig en moedloos en verroerd. En dan, das kleine Junge ist aber so gründlich scharf, hij heeft einfach das Björkchen sagt, Gott ist er sehr gut. En Jezus wil er vriend zijn. Jezus is er sehr gut en leeft er sehr. De tante neemt je dat dan ook en dan de kleine jongen gaat dan naar huis en dan nächste zondag naar werk loopt. Dan de voerder dat je de prediger, als hij er wel nap gaan en predigen. Dan zegt de prediger, oh ja, hij wil zijn predigt verstellen, dan wil hij de mensen nog gelegenheid geven, wie er eerst wat wil vertellen, wat beleefd heeft in de werk. Ja, wel een zeichnis afleiden, dan kan er ergens weer. En dan staat deze tante op. Waar de kleine jongen had dat kleine buikje in de werktree gebracht. En dan zegt ze, in de werktree weer een kleine jongen, die had er door een buikje gebracht. En zij weer zo treurig geweest, en doel geslagen, er man weer gestorven, en zo treurig. Zij weer zo alleen. Kreeg helemaal jas. Helemaal weer gevonden weer, ergens wat moest maar daar te doen. Zij had ze gedacht, dit weer zo'n praste dag, het regent, weer windig en koud. Zij hadden stilgenomen in een strand. Dan gaat ze een been op en dan wil ze zich dat leven doornemen. Brengt ze den strand door een dag aan en kript op den stil op en brengt zich den strand door nog aan hals. En dan over den klappert er weer aan de deur aan. En dan lukt ze een beetje, die wordt er wel naar voet komen, maar dat klappert aan en klappert aan. En schließlich dan gaat ze, neemt zich den strand en loopt ze, gaat ze maar uit. Dan is de kleine jongen door. En ze deed weer zo schaftig en had zo vriendelijk aangekijkt en had dat kleine buikje door aangeboden. Zij had het genomen, zich bedankt en dan had ze dat ganz sterk gelezen. Dan wist ze dat waar de eigen waren over. Hoe goed God ons is. Hoeveel lief Jezus voor haar had. En dan had ze zich kracht door waar Jezus even geeft. Er had Jezus gegeven. En had ze vergeten van zich dat leven nemen. En zij voeren niet in de kerk, want zij had zich niet vergenomen. Zij weer hier niet eerst eenmaal in de kerk en zij willen niet allemaal in de kerk voeren. En als die prediker dat hier, daar vangt aan zo te roeren,
Und wie das so wichtig wäre, die sind und hat er nicht wohl zurückgekommen, als sein kleiner Junge Bäckerchen überall. Aber sein Junge, der hat sich über einen renischen Tag mit den Menschen doch auch hier in das Deutschland gut ist. Er fällt sein Junge aber so sehr an. Und weißt du, wenn die hier bebrassfuten, und jeden Hort kann hier klappen, da weißt du das, du hast eine Ursache, wo sie hier von dir noch leben. Gott hat einen Plan für ihn. Weißt du, sogar so das kleine Junge. Die können, Gott hat den kleinen Jungen gebraucht, zum jemand sein Leben raten. In den Jesus bringen. Und so kann wieder doch. Menschen sagen, ich habe keine Goven. Ich weiß nicht. Zwar, ich habe diese Ehe sein. Und immer haben, wie kann, immer erst was dann. Ich habe noch mal, wie zur Fouten Stadt gehen, in der Früh, oder mit der Raum fahren. So fährt sie da, dass so Menschen, die sitzen am Fenster und checken rüt, sind einsam. Viele Menschen, traurig, oder dus vielleicht weer gestorven en die viel Trost oder Mut. Die anvoeten, oder die sagen, dat we voor die beden doen. Want je, wie kan eerst wat doen? Zoveel en ik ja, zoveel verkoos wie aan de tijd. Alles are een eenheid. En we zeggen, maar ik kan niet tijd, ik kan niet tijd. Nou, voor wat hebben we dan tijd? We zijn op deze wereld maar eenmaal. Dat zeg je in de Bijbel, we zijn ons keinmal maar in zeker. Wir sollen immer sagen, mit Gott sein Willen, wo wir dort und Jahren tun. Aber Gott hat uns von dir gegeben, wer wir den Tag brauchen. Wer wir jemandem vielleicht einen Funk geben. Wir können Funk, erst vorhanden Funk, wem bereisen. Menschen sind so einsam und so bedrückt einmal. Und einmal, einer wurde vielleicht euch alle ehren, aber wir können immer erst wem Motor sprechen, oder wenn das nicht für die beten. Wir dort mal proben diese Weg. Wir mal proben Menschen erst für Motor zu sprechen. Gott wird wir auf dieser Welt sein, nicht? Bloß einmal schaffen, wir müssen schaffen zum Leben, dort ist alles so. Aber wir haben noch extra Zeit. Wenn das nicht wem Phone, das geht nur 2-3 Minuten. Das merkt einen großen Unterschied. Bei dem haben ich dachte, ich will die Geschichte von dir mal vertalen. Ich bin hier war bei Struckland, Manitoba, es ist ein wunderschöner Tag. Ich dachte, ich will mal ein bisschen Raum gehen. Ich wünsche Ihnen alle einen sehr schönen Weg. Mag Gott Ihnen sehen. Und dann sei uns mal wahr. Und lass Ihnen immer wahr hier, wo ihr seid. Das gibt mir eine große Freude. Und ich weiß, ich kann das nicht alle noch nu dat beantwoorden wat die mir fragen. Und ich probe so gut als ich kann. Aber du wirst immer wahr. Dankeschön. Und mag Gott Ihnen wirklich sehen von dir. Und in der Zukunft. Dankeschön.